Dingen vieren. Ik vind het belangrijk. Wij vieren ook in alles. Een glas geklinken. Samen met de mensen die je lief hebt. Eigenlijk... De mensen die je helpen, hè? Dat bedoel ik. Op mij! Salute! Dat zijn de grootste supporters. Dat zijn uw steunpilaren. Zonder hun zouden we vandaag niet staan waar we staan. Goed, beste mensen, ik denk dat het een bijzonder moment is. Zijn jullie er klaar voor? Het is fantastisch dat die twee jonge mannen hier in onze bibliotheek op het Stadsplein van Genk mijn restaurant gaan uitbaten. En dat met een ongelooflijke mooie titel, Mine, dat past helemaal met Genk. Het zijn twee toffe kerels. Ik denk dat ze zichzelf moeten blijven en gewoon moeten zeggen, wij gaan ervoor. En dan gaat dat lukken. Ik heb er alle vertrouwen in. Merciekes voor het te zijn allemaal. Zonder jullie stonden we hier niet vandaag. Ja. En die warmte is merkbaar.